Oh, beste YouTubers, hier ben ik dan in mijn kamer, mijn hobbykamer, die ik al voor de 20e keer heb veranderd, alles. Want ik ben toch van plan misschien een keyboard of 2, 3 weg te doen. Maar hier laat ik mijn keyboard in de kamer zien als die aan het slapen zijn, als alles stil is. Want ik zelf kan nu niet veel doen. Ik heb een ontsteking in mijn schouder, omdat ik mijn arm niet omhoog heffen. En ik zou eigenlijk Halloween moeten hangen, Kerstmis moeten hangen, maar dan gaat allemaal moeten wachten. Maar ik laat u mijn kamer zien hier, mijn muziekkamer. Ziet je? Nu slaapt alles hier. Ziet je? Dat is een muziekkamerke, zo heel mooi. Het is maar een kamerke. Deze kamer is maar 3 meter op 4 meter. Ik heb hier ook nog rekken staan met waar extra voeding in staat en nog accessoires. Dat ga ik u natuurlijk niet laten zien. Maar ik laat u de mooie kant zien. De mooie hoek. Dat is mijn hoek. Genos 900, PSR 900, scherm aangesloten. Dat is mijn satelliet voor porno te kijken, grapje. En dan heb ik hier, ja, daar stond normaal mijn Tyrus 2, en nu staat mijn Tyrus 4 hier. Die staan aangesloten met speciale boxen, om een speciale bar. Ik heb er wat rommel achter staan, zit je. Zo. En daar staat dan ook zo een, en dat is een mixpaneel. Ik ga direct alles laten zien. Zo, allemaal een micro-uitgang, micro aangesloten. Over lichtjes. Ik ga nu alles aanzetten en u laten zien hoe mooi dat is. Ik heb dat zelf nog niet getest, dus ook voor mij de eerste keer. Ik ga dat nu aansluiten, oké? Okay? Voilà, hier heb ik nu alles aangesloten. Hier is de Tyrus 2. De Tyrus 2, heel mooi keyboard. Heel mooi keyboard, dames en heren. Een mooie, met originele speakers. Dan hebben we een Tyrus 4. Splinter, neem niks aan, maar ik moet die nog helemaal instellen. Die is maar 2 of 3 uurtjes gebruikt. Je ziet dat, die is gloednieuw. Komt misschien binnenkort ook te koop. Met chique speakers. Maar die speakers zijn op deze Tyrus aangesloten. Op Tyrus 4 Black. Met originele speakersysteem. En daar is die andere box. Ziet je, met de Yamaha speakersysteem. Daar zijn de andere speakers. Originele speakersysteem. Met een speciale... Goeie sterke standaard, de spun standaard, ideaal, heel mooi. Dan hebben we ook daar nog spieren, dan hebben we onze mixpaneel. Hier moet de kabel wel losmaken, want die moet naar hier draaien. Ik heb overal een micro aangesloten, hier een micro aangesloten. Dat zijn lavalampen, hier een micro. Dan heb ik een mixpaneel op de hand gesloten. De mixpaneel staat op die 2 keyboarden dan aangesloten. Ziet je, dan heb ik hallo, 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 mooie scherm aangesloten. Dan heb ik de SX900, een heel schoon instrument. Daar is ook maar, ik denk, 5 uurtjes totaal op gespeeld. Die is nu 1,5 jaar oud en die komt binnenkort waarschijnlijk te koop. Alles bij doos, alles, hè. Die heeft ook nog een speciale subwoofer systeem achter staan. Ik ga eens kijken dat je ziet. Daar is die, ziet je. Dat is een speciale subwoofer. Dat zijn de Bose systemen. Bose boxen. Voilà. Dat is de SX900. Een heel mooi instrument. En zien als die er speelt. Een demo heeft. Demo. Dat was ergens 2 toetsen drukken. Niet. Vinden we niet, ik zeg heel weinig bespeeld. Ah ja, hier staat die man. Ik ga even openzetten. Kiezen. Ja, dat is gewoon de SX900. En een scherm. Kom maar, voor de scherm heb je deze kastje nodig. Dit hier. Zo'n mooi schermje. SX900. Heel mooi SX. Zou ik een 29 gaan halen? Deze SX900 is zeker voor mij genoeg. Waarom? Omdat ik ook... Even stopzetten. Omdat ik deze, ook deze Genos 2 heb. Dus dat is de Genos 2. Een heel prachtig instrument. Mooi scherm. Genos 2. En deze van HDMI-kabel. Dus hier zijn mijn Boseboxen. Hier heb ik mijn cameratoestel Hi-Stream. Als ik ga... Met mijn lens. Als ik ga filmen, dan heb ik daar mijn gsm in steken. Dat komt binnenkort terug, want ik ben ziek geweest en zo. Dus kijk, deze Genos 2 is
aangesloten op deze televisie. Laat het zien, ik ga kijken, ga ik menu op, kijk menu. Menu, vind je? Heel ferm, groot beeld. Hè? En als je hier menu tikt, menu, dan krijg je dat daar, weet je. Bijvoorbeeld als je score tikt, krijg je daar de scorenoten op. Dat is allemaal chique bello, tekst. Als je dan menu hebt, je tikt bijvoorbeeld de lyrics, maar dan kun je hier een liedje op staan, nu staat er niks op. Zit je hier alles mooi, exitten. Terug te scherm. Een heel schoon scherm, 130 euro bij bol.com. Merk Medium. Ik moet zeggen, dat is geen touchscherm, dat heb ik ook niet nodig, want daar gaat toch niet eraan een touchscherm. Ideaal, ja, echt waar, want die scherm, dat is de enigste van ASRock 900. Je moet maar eens kijken. Kijk eens de contrast tussen deze scherm en deze scherm. Kijk, heel moeilijk leesbaar. Kijk eens hoe helder de Genos 2. Je ziet dat, hè. Die kunt gewoon regelen, sterkt alles. Deze staat op zijn maximum. Dus je hebt eigenlijk die scherm echt nodig. Want die staat op zijn maximum, die PSR ASRock 900. En dat is ook nu de nadeel van de ASRock 920. Dat is dezelfde scherm, dat is eigenlijk niet zo goed zo om te zien. Zeker die ogen, als er wat licht van de licht op schijnt, dat is niet goed. Ziet je? Ik ga direct de licht eens uit doen, dan ga je het verschil zien. Want natuurlijk heeft deze een heel mooie scherm. Ik ga die stoeltjes een beetje terug inschuiven. Voilà. Past hier allemaal heel mooi onder. Ik heb het allemaal schoon gemaakt zo. Heel mooie mixpaneel. Dat is de Behringer. Dat is mijn DJ set. Die boxen mensen. Mooi van Yamaha. Dat is echt een heel mooi systeem. Echt waar. Die zou ik iedereen aanraden. Die schermen zijn ook heel klaar. Deze is dan ook weer minder klaar. Maar ik heb bij Tires 2 heb ik een regelknop. Vind je? Je kunt heel schoon regelen, sterkte. Je moet kijken waar je zit. Ik ga nu even het licht uitdoen. En dan zie je, dat is heel mooi. Voilà, nu zijn we een kerstsfeer. Ziet je? Mooie verlichting. Hallo, daar hebben ze iets. Hallo. Ziet je, heel mooi. De boxen die is mooi schijnen. Ziet je? Nu ziet je ook de kleurverschillen. Kijk, dat is ook een heel schoon zwart, maar die grijze is ook nog heel mooi. Hè? Een heel mooi keyboard, daar is hier niks aan. Hè? Dan heb je hier ook de hoekje. Dat is heel mooi. Het scherm mooi. Daar mooi, het scherm. Nu zit je het verschil. Je ziet het verschil, want zo anders dan kijken hier, stil zijn. Je ziet nu het verschil van de sterkte van het scherm. Kijk, de Genos 2 wordt een klare scherm. En die staat ook op zijn maximum nu. Maar kijk hier, die staat ook op zijn maximum, maar dat is toch niet zo echt leesbaar bij ASRock 900. Hè? Hier is de ASRock 900. En daarom heb je deze extra schermke nodig. En dan deze, kijk hoe klaar. En die staan eigenlijk maar op 3/4 van zijn capaciteit, die gaan sterker. Ziet je? Die zijn veel beter. En als je dan muziek speelt, ik zal eens kijken welke we kunnen opzetten. Ik zal eens kijken, demonstratie. We gaan hier eens op demo tikken. Dan heb je orchestral alles. Dan staat er ook daar heel mooi op. Dan druk ik op slager. Dan gaan we de volume openzetten. Dan heb ik mijn schuifjes hier. En dan er staat dat minimum. En dan kijk je schoon. En dan gaan mijn lichtjes hier heel mooi. Heel mooi lichtje, dat zijn lavalampen. Die lavalampen kun je kiezen. We gaan eens kijken hoe mijn lavalampen werken. Deze op de machine. Die lamp kan ik ook alle kleuren zetten. Hier hebben we dan lavalampen, dat is de afstandsbediening. Hier was de lavalamp, dat is het wat daar schenen. Hoppa. Gaat die geel. White. Daar white. Ah ja, die kun je op white zetten, waarom gaat die niet? Ah zo. Kun je ook op white zetten, zit je die op je white lampen. Dan kun je die opzetten op van alles eigenlijk zo'n beetje. Zo, eens kijken wat we hebben vandaag. Groen.
Ah, gewoon hallo. Dat zijn die anderen gaan mooi, dat heb je mooi, hè. Wat heb je hier nog op staan? Je kunt hier van alles mee. Horoscoop zo, weet je, gaat dat zo of zo. Of zo. Weet je, dat stijgt hij, hè. Zie je die lamp? Die komen van de Action, hè. Die komen echt van de Action. Kijk, die hebben we nu groen, dan gaan we die ook gezet, hè. Je kunt apart zetten, je kunt kiezen wat je wil, hè. Maar die zet je zo, hè. Kijk. Ja, kijk eens. Chic. Gaan we die ook zo kiezen. Ja. Dit gestegen, hè. Kijk hoe chic. Dat is mooi, hè. Komen al die lampjes waar je hier ziet, komen allemaal van de Action. Het probleem is dat die allemaal dezelfde afstandsbedieningen hebben. En zie je, hier zijn de afstandsbedieningen daar. En dan moet je oppassen dat die niet op alles gaat. Ik ga dan nog eens een testje doen met een poprock. Demo. Daar een beeld, hè, mensen. Hier heb je de lampen. Hier heb ik een lamp. Die kun je draaien, aanzetten, zodat je boven je keyboard dan licht hebt. Ook van de Action, hier is veel van de Action. Al die verlichting, maar hier is dus allemaal Action. Gaat dat niet lang mee, dat is niet zo erg voor die prijs. Zo'n mengpaneel, een mengpaneel zoals deze, heb je echt nodig voor die keyboard. Voor echt zuiver kwaliteit te hebben, heb je dat nodig. Ja, maar dat was niet zo echt zo chique muziek. We gaan ze een dance pakken. Eens kijken hoe dat rockt met die dance. Weet je, we gaan eens even laten horen. Het geluid klinkt, dat is wel sabam, maar maakt niet uit. En je zou zeggen, doet de SX900 ook? Natuurlijk! We gaan even exiten, want ik zie heel weinig in het donker. We gaan hier kijken, we hebben ook de demo hier. Voilà. De demo hier is zo overview. Nou, ik wil daarop tikken, maar dat gaat niet zo overview dikke. We hebben de SX900, maar zo. Je hebt natuurlijk niet zo een demo. Hier heb je natuurlijk een heel mooie demo. Heb je alles mooi apart, daar is dat start altijd zo. Demo, dat is van de ening. Gaan we eens opzetten. Ik heb hier zo'n speelgoedjes, hè. Dat speelt echt allemaal heel mooi. Dan hebben we de Tyrus 4, de mooie Tyrus 4. Die heeft ook een demo. Hier staat gewoon de demo knop hier. Gaat die volume aan. Ja. En die gaat zo. Heel, heel zuiver. Hè. Dat is heel prachtig en mooi. Nu ga ik deze eens horen. Dit is eigenlijk de Black Edition. En ik ga die demo zetten en hoor al een verschil. Als die aanstaan natuurlijk. Dat is die man. Ik moet wel zeggen, die zijn op deze boxen van Yamaha aangesloten. Nu de Black Edition, die ook daarbij waren. Met originele speakers.
originele speakers gaan hier ook nu op waarschijnlijk, denk ik. Kunt je afzetten bij headphones, in de menu headphones, on-off, daar kun je die ook afzetten apart. Hè. Zo, ja, dat is ook heel mooi, Black Edition. Ik moet zeggen, ik was helemaal verbaasd van die Yamaha, hoe mooi dat er speelt. Die heeft ook Bluetooth. Kijk eens daar, allemaal heel mooi interessant. Dan hebben we onze Tyros 2. En ik moet zeggen, die Tyros 2 heeft ook een demo. Ook dezelfde plaats. Start ongeveer ook allemaal hetzelfde. En ook heel mooi. Schoon geluid hoor. Originele speakers. Staat nu op half. Iets gespeeld zo en zo. Ik moet je zeggen, van al deze keyboarden moet de Tyros 2, als je van plan zit in te kopen als je begint, niet onderdoen. Tyros 2 speelt magnifiek, want hij heeft articulation, super articulation 2. Hè? Tyros 2 heeft super articulation, denk eraan. Die speelt even goed, heeft harde schijf, die heeft twee memory flashkaarten erin. Deze is een super editie. Speciale editie, super editie, echt wel. Die speelt ongelooflijk samen een heel orkest. Die moet niet onderdoen. Ik moet zelf zeggen dat die beter speelt dan de SX 900. Waarschijnlijk ook meer beter dan de 920. Maar deze heb ik gewoon voor 500-600 euro als je rondkijkt. En natuurlijk Tyros 4. Tyros 4. De Tyros 4 is natuurlijk beter dan een SX 900. Laat u niks wijsmaken. Zo'n Tyros 4 is veel beter. Je hebt veel meer mogelijkheden. Je kunt op scherm, je kunt alles. Je kunt er gewoon alles. Hè? Dus je hebt eigenlijk al vanzelf van de Genos heeft. Hè? Dus dat heeft een PSR 900 zich begrensd. Alleen in de PSR-serie, de SX-serie, heb je natuurlijk de ingebouwde boxen. Wat veel gemakkelijker is om overal mee te nemen natuurlijk. Dus als je zo ergens een kunt kopen, koop dat. 700 is ook goed. Kun je dat overal fijn meenemen als je vakantie gaat. Kun je nog altijd een beetje spelen. Steek een koptelefoon aan. Anders hebben de mensen last van je. Weet je? En dan heb je deze speciale editie. Die heb ik kunnen kopen met alle dozen erbij. Nooit bespeeld. Die vrouw die het heeft gekocht is van Duitsland. Die heeft er maximum 5 à 8 uurtjes op gespeeld. Ik zeg, dat is ook heel stom, hè. Ja, maar ze was zwanger geworden. 3 kinderen gemaakt. Huis verbouwd, huis gekocht. Weer verbouwd, weer gekocht. En die had nooit tijd om te spelen. Die zat altijd in de doos. Die heb ik ook in de doos gekocht. Zo. Deze heb ik nieuw gekocht. Die was toen in december en november uitgekomen vorig jaar. En die heb ik toen besteld en die heb ik dan in dit jaar eigenlijk gekregen in januari. En de volle prijs, 5000 euro bijna, zonder iets bij. Ik heb mijn setje boxsystemen bij hier. Ik heb mijn boxen, die zitten gewoon in de doos. Ik heb de originele, ondertussen heb ik ook de originele staander. Ik heb er zelf 3 van die originele staanders. 1 Black Edition voor deze pakket. Maar die gaat nooit weg. Die gaat pas weg als ik dood ben. Maar die SX900 staat hier eigenlijk en... Ik weet niet, maar voor mij is dat gewoon bij te spelen. Ik heb fijn scherm aan. Eigenlijk blijven die 2, maar wat ik ook zeker ben, is dat deze mooie, mooie 10-jarige university van Tyros 4. Ja, kijk eens zo. En kijk eens naar, dan gaan we eens naar de hier. Bekijk zelf welke is mooi. Die is ook mooi, hè. Maar je moet eerlijk zijn, die is niet lelijk, hè, mensen. Die is ook schitterend mooi, hè. Ik ga eens de licht uit doen. Qua verlichting. Hè? Als je ziet, toen de Tyros 2 wat verlichting had. Als je dan kijkt, die Black Edition, wat mooie lampjes. Deze mooie. Maar dan gaan we van de Black Edition, gaan we nu eens geheel naar de Genos 2. En kijk eens, mensen. Wow, die Genos 2 is toch super verlicht, hè. Dat is ongelooflijk, hè. Kijk eens, je wilt het hebben. Kijk hoe mooi. Kijk
kerstmis. Zit je, je moet altijd teruggaan. Je kunt draaien, lichtjes bijzetten. Kijk, oh, chic, hè. Lichtjes, kijk. Hoppa, hoppa, hoppa. Ja. Als je meer lichtjes wil hebben, dan krijg je zo streepjes. En die kun je ook versterken en verhogen. Is dat niet op zijn laagste? Oh, wat mensen, heeft toch mooie knopjes. Hè? Oh, wat mooie knopjes. En... Oh, jee. Hey. Nou, je moet eerlijk zijn, dat is toch schoon schitterend, zo'n kamer. Hè? En ik denk, er zijn nog mensen die veel zo'n kamer hebben. Zou ik vrijgezel zijn en ik heb niks anders te doen, ik zou me ook zo'n kamertje maken. Dat moet niet zoveel staan. Maar wat je hier nu ziet staan, is om de bij. Als je dat nu prijzen moet kopen, zou dat, ja, 5000, 2000, ja... Je kunt al aardig tellen. Ik ga nu de prijs zeggen wat ik betaald heb allemaal. Dat gaat toch ook rond de 13.000 euro zijn hoor. Maar dat maakt niet uit mensen. Ik heb geen andere hobby's. Dat is mijn hobby. Ik rook niet. Ik ga niet veel café. Ik drink wel eens af en toe een puntje. Maar weet je. Ik ben met bescheiden mate. En mensen. Amuseer u. Bekijk u dat zelf. PSR SX900. Top keyboard, kun je overal meepakken. Heel gemakkelijk, qua gewicht, alles. Een heel echte, als je een keyboard wilt kopen en je wilt dat overal meepakken, was in een rusthuis, service flat, of je hebt een vakantiewoning, koop dan een SX900 of een 920, de nieuwe ook, maakt niet uit. Zo'n keyboard, kun je goed aansluiten aan een scherm, dat kost maar 130 euro. Je hebt er al van 99 euro, maar deze is echt een heel ideale scherm voor medium. Van bij de Aldi, hè. En die ging direct erop. Je moet gewoon een transformator hebben. Zo'n transformer daar wat ik erin heb, die witte. Of een van de Action 5 euro transformator. Die is er niet bij, dat is spijtig. Maar daar gaat hij. Dus een heel mooi keyboard. Deze boostboxen, ja mensen, dat heb ik op deze aangesloten. Omdat ik vind, Genos 2 is zo'n prachtig geluid. Ja, dat moet ook prachtige boxen hebben. En Bose geeft toe... Dat is het beste. Dat is de LE Professional. L1 Pro. Dus met 8 speakers systeem nog. Zo hè mensen. Dat is een dubbele. Nou, daar komt geluid uit. Nu stond de bas nog stil hè. Ik heb buren. En dan deze. Ja, met deze mooie boxen van Yamaha. Met mooie schone tekening. Met heel mooie staanders. Je ziet dat je echt een mooie staanders. Heel dikke stevige staanders. Wat wilt je nog meer? Hè? Wat wilt je nog meer? Dus mensen, je hebt mijn kamertje gezien waar ik zoveel zit. Ik zit nu niet heel veel hier. Ik heb dat weer verhuisd. Die Thais 2, die komt... Ik weet niet wat ik daarmee moet doen. Maar die is normaal... Die gaat verkocht worden. Maar daar staan heel veel mooie Nederlandse dingen op. Ik weet niet of je dat gaat zien. De Music Finder staat ook al heel vol. 2500 liedjes staan erop. Er staat een heel groot pakket op de HD... Heel veel Nederlandse dingen op. Heel veel. Van Jols heb je, maar je hebt er heel veel Nederlandse dingen op staan. Oei oei. Gerard Joling, Angelina. Oei oei oei. Daar staat, ik weet niet hoeveel op. Dan zover was. En dan heb je, er staan heel veel grote pakketten op. Daar zit je ongelooflijk. Hè? Ja, eens kijken. Dan heb je ook die andere op staan hier. Even exiten gaan. Je moet van de stijls altijd uitgaan hier. Maar dat is toch het oud systeem. HD teruggaan. Dan heb je mijne zeer. Dan heb je hier nog een heel zeer grote map. Ook van... Ik kan dat moeilijk gaan allemaal laten zien. Dat is oneindig. Dat staat op allemaal. Die heeft ook een Music Finder. Ik denk dat die nu onder de zoek 2043 heeft. Maar deze heeft heel veel Nederlandse. Zit je de breken? Zit je Adieu Amor, Adem, Mijn Adem? Wat heeft er nog allemaal staan? Heel veel Nederlandse tussen. Kijk hier, alles geprobeerd, alle kleuren. Deze heeft dus juist hetzelfde normaal gezien, die heb ik er ook in gezet. Ook 2044, 43, maar ja, 44, maar dat is ook ongeveer dezelfde. Adem en Adem, Adieu Amor, zit je? Dat is allemaal hetzelfde. Deze, dat is een andere verhaal. Die hebben expansion packs. Dat, ja, de Genos en PSR werken met expansion packs, mode, steels, songs. Die heeft ook songs. We zien, ja, dat is touchscherm, dat vergeet ik altijd.
Die heeft de expansion pack. Zie je de expansion pack? Daar kun je dat beter op zien. Die heeft de expansion packs allemaal. Dan moet je in de pakketten zelf gaan kijken. Dus dan moet je eigenlijk expansions opzetten. En dan kun je verder kijken. Dan weet ik ook niet meer juist hoe dat ging. En dan heb je hier ook, die heeft ook expansion packs op staan hier, deze. Hoe ging dat weer? Bob, we zien, hè. Maar ik zeg, je speelt niet veel. Ja. Dan zien, kijken, expansion packs. Hup. Dat is player. Ja, dan moet ik nog eens zoeken, dan weet ik ook niet meer echt hoe je erop komt. Ik zeg, ik speel niet meer veel, dan moet ik eens zoeken. Ik heb veel met de thuis een beetje gespeeld gehad, en nu ben ik dat maar een beetje vergeten. Oké, mensen, vergeet niet te abonneren en te liken. Ik hoop dat dat schoon is geweest. Je kunt zo'n vergelijking maken van al die keyboards. Ziet je, dat is allemaal schitterend schoon. Deze moet je niet onder doen. Deze zelfs ook niet. Alles is... De voordeel is van Tyros. Tyros 2... Tyros 3, Tyros 4 werken eigenlijk allemaal ongeveer hetzelfde. Gaat je naar Genos of PSR, dat is ongeveer voor 60-70% hetzelfde. En dat is dan wat nieuwigheden, maar dat, als je een maandje bezig bent, kent je die Genos. Je moet je niet laten afschrikken, oh, was dat gewikkeld. Ik had ook 3 maanden geduld moeten hebben, want ik had de eerste Genos heb ik buiten gegooid. Ik heb er eigenlijk veel spijt van, want die was even goed als de Genos 2. Maar die was zo'n gewikkeld, omdat ik van de Tyros kwam van Tyros 2, 3, 4 en 5. En toen naar Genos, maar dat was een hele omgooi. Al mijn registraties, dat ging niet meer. Ik moest dat allemaal terug omzetten. Ik zei, fuck, en ik heb het verkocht. Met 1500 euro verlies. En toen dacht ik toch, ga toch maar open deurdag geweest. Peter Baarmans daar gaan kijken. Hij is nu gestorven van mijn enige deelneming. En toen heb ik toch de Genos 2 gekocht. En ik moet zeggen, ik heb er geen minuut spijt van. Die gaat ook nooit meer weg. Nee, die gaat nooit meer weg. Met mijn kist in de graf. Oké, mensen. En PSR SX 900. Top keyboard. En zeker de 920. Ik moet ervan terugkomen. Ik zei, wow, dat is niks. Jawel. Als je een PSR SX 900... En je kunt daar met beter geluiden... Want de PSR SX 900 is eigenlijk gelijk met de, 9, met de Genos 1. Hè. Dus maar als je dan nu een Genos 2 hebt... En dan heb je de PSR SX 920... Ja, dan zit je ongeveer... Lijkt de Genos 2 bezig. En je hebt dan die extra geluiden... En die echte articulations en wat is het allemaal. Ja, mensen, dan moet je niet twijfelen. Als je dat kunt betalen, koop je een SX 920... En niet de 900. De 900 is ook heel goed. Die zijn nu heel betaalbaar. Natuurlijk, de 920 kost veel meer. Maar eigenlijk 700, 900 en de rest allemaal even goed. Die keyboarden zijn super. Die kwamen ook 5000 euro, beste mensen. Die kwamen ook 5000 euro zonder speakers en dat allemaal. Hè. Dus die heb je nu voor 1500, gemakkelijk voor 1500, alles erop. Zelf misschien voor 12, 1100 als je rondkijkt. Dat zijn super keyboarden, hè. Maar natuurlijk, dit is de zalm, een nusje van de zalm. Heb je geld genoeg en je rookt niet en je gaat geen alcoholieker of zo, dan koop je toch gewoon een Genos 2. Dan heb je direct alles wat die keyboarden kunnen, alles wat die keyboarden allemaal kunnen, heb je allemaal in de Genos 2. Heb je allemaal in de Genos 2 en dan hoef je niet te zeggen, had ik mijn spijt, had ik mijn dag gekocht of dat gekocht. Pak dan de Genos 2, dan heb je alles in één. Oké, mensen, peace, vrienden, te abonneren, te liken, tot de volgende en amuseer je en veel speelplezier. Tot de volgende!